Goedenavond, het is zaterdag 24 september en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Zeeuwse vrachtwagens moeten straks ook tolvrij door de Westerschelde-tunnel kunnen rijden. Die oproep komt van de Zeeuwse afdeling van werkgeversorganisatie VNO-NCW. De Tweede Kamer besloot gisteren dat de tunnel uiterlijk in 2025 tolvrij moet zijn voor personenvervoer. Vrachtverkeer moet wel blijven betalen. Maar Zeeuwse transportondernemers zouden dat dus niet hoeven van VNO-NCW. Dat zou zijn dat we kijken om voor lokaal verkeer, dus voor regionaal verkeer vanuit Zeeland, om dat tolvrij te maken, of in ieder geval een deels tolvrij te maken. Ik heb begrepen dat de bedoeling is om schaduwtol te heffen. Dus dat betekent dat we toch nog door de tolpoortjes moeten en met de TTEC er doorheen moeten. Weliswaar tegen een tarief 0 voor het personenvervoer. Nou, je zou kunnen kijken om het vrachtverkeer op dat moment zeg maar, met een grotere korting door de tunnel te kunnen laten rijden. Vervoersbedrijf Wielenmaker uit Middelburg rijdt iedere dag met tientallen vrachtwagens door de provincie. Het bedrijf is jaarlijks zo'n 2 ton kwijt aan tunneltol en wil daar natuurlijk vanaf. Ja, het allermooiste zou natuurlijk zijn volledig tolvrij. Dat scheelt een hoop administratieve rompslomp, zeg maar. En brengt ons in een betere economische positie. Hulpdiensten hadden vanmiddag hun handen vol aan een gaslek in Cadzand. De Mariastraat werd afgesloten en de bewoners van 24 huizen mochten tijdelijk hun huis niet in. Deze mensen werden opgevangen in een café. Toen de netbeheerder het lek had gelokaliseerd, werd een deel van de leiding afgesloten en het overtollige gas verbrand. De verwachting is dat de bewoners aan het begin van de avond weer terug naar huis kunnen. Het is vandaag Nationale Burendag. Nummer 820. In de wijk Malta in Zierikzee heeft Burendag dit jaar een bijzondere lading. Nou, dit is natuurlijk Burendag weer na 2 jaar corona, dat sowieso. En zometeen gaan we de aandacht geven naar aanleiding van een grote windhoos die plaats heeft gevonden op maandag 27 juni. Op 27 juni werd Zierikzee getroffen door een windhoos die een enorme ravage aanrichtte. Bovendien was er 1 dode te betreuren en vielen er 9 gewonden. Toch heeft de ellende de bewoners van de getroffen wijk Malta dichter bij elkaar gebracht. Echt verschrikkelijk. Echt om te huilen. Niet normaal. Niet normaal. Het leek wel oorlog. Echt ongelooflijk. Heeft het mensen wel bij elkaar gebracht? Ja, denk het wel, ja. Zeker, zeker. Mensen kwamen allemaal naar elkaar vragen van hoe gaat het met jou? Heb jij schade? Veel schade? Kan ik je helpen? En dat soort dingen, dan krijg je dus dan allemaal wel. Om het leed toch wat te vergeten is er vandaag extra uitgepakt op Burendag in de wijk. En dat viel bij de aanwezige buurtbewoners in goede aarde. Is het leuk hier vandaag? Ja, heel leuk. Fijn. Het eerste moment dat de Hedwige en Prosperpolder onder water lopen gaat niet gevierd worden. Dat is in tegenstelling tot het onder water zetten van de 3 voorgaande natte natuurgebieden. Daar werd dat moment wel gevierd. Toen de dijk bij Perkpolder doorging was dat onder grote belangstelling, net als bij Waterdunen. We zien het hier op de achtergrond. Dat markeert het moment dat we het zoute water in het gebied van Waterdunen laten. En bij het onder water zetten van een polder bij het Zwin hielpen de uitgenodigde gasten de graafmachines zelfs een handje. Gisteren werd met het terugplaatsen van de grenspaal tussen de Hedwige en de Prosper min of meer stilgestaan bij het naderende einde van de werkzaamheden. Volgens provincie Zeeland is het moment van onder water komen niet te plannen. Zoals nu worden de dijken afgegraven, dus het zal, ik denk, de komende maand heel langzaam zal het in een getijdengebied veranderen. De bijna 20 jaar lange strijd om het ontpolderen heeft bij de commissaris een dubbel gevoel teweeggebracht. Nou, het gevoel is dat in al die jaren deze ontwikkeling natuurlijk ook wel een beetje besmet is geraakt. Door de onduidelijkheid, door ook niet het altijd goed en helder opereren van verschillende overheden. En dat betekent dat er twijfels zijn gebleven. En tot op het laatste moment is natuurlijk de PFAS-discussie is heel erg van invloed geweest. Van maar gaat het nu echt wel door? Kan dit wel? Feesten of niet, het water zal binnenkort de polders gaan binnendringen.
Honderden mensen met een verstandelijke beperking hadden vandaag de dag van hun leven. Ze mochten mee met de jaarlijkse truckrun, een rondrit over Zuid-Beveland. En één speciaal onderdeel bleek het absolute hoogtepunt voor de deelnemers. Oh, ik hoor hem al, hè? Ja. Volgens mij moet je veel zwaaien onderweg, hè? Ja. En bij Koudakje gaan we heel keihard tuteren. Maar je zit dan gewoon in een vrachtwagen, toch? Want het is toch niet zo heel erg leuk, of wel? Ja. Waarom? Zeg maar. Oké. En mag je ook toeteren? Ja. Is dat eigenlijk het leukste? Ja. Heb je er zin in? Zeker weten. Ja, vooral veel toeteren, ja, dat klopt. Ja. Zelf kan je meestal ook wel doen, bijvoorbeeld toeteren en zo. Ja, mag je toeteren? Ja. Ja, dat ja. Is dat leuk? Ja, dat is het leuk. Ook voor de chauffeurs is het vandaag feest. Het is groot, kijken, het zitten, overzien. Nou, dat is natuurlijk prachtig voor die mensen. En toeteren heb ik begrepen. Heel veel toeteren, onbeperkt toeteren. Sowieso. Ja, ja. Met de regen viel het de laatste 24 uur nogal mee. Al viel er gisteravond op Walcheren op de meeste plaatsen meer dan 10 mm neerslag. En de lucht was vanochtend meestal nog donker, maar het aantal buien overdag was beperkt. Het was droog genoeg voor het binnenhalen van wat aardappelen. En zeker aan zee waren er brede opklaringen, maar ook een flinke noord- tot noordoostenwind. En die wind draait naar het noorden. Daardoor is er vannacht juist aan de kust een goede kans op enkele nieuwe buien van zee. Zeker weer op Walcheren en ook in West-Zeeuws-Vlaanderen. Minimumtemperatuur van 7 tot 9 graden en iets minder wind. Morgen is een heel aardige dag. Een bui blijft verspreid nogal mogelijk, maar er zijn vooral brede opklaringen, de meeste op Schouwen-Duiveland en Noord-Beveland. Maxima 16 à 17 graden en windkracht 3 tot 4, aan de kust soms nog windkracht 5. Na dit weekend is het allemaal wat minder, want het wordt een beetje guur, met maandag veel regenbuien en veel bewolking. En dinsdag en woensdag zijn ook onbestendig, met enkele regen- en hagelbuien en middagtemperaturen van maar 12 tot 14 graden. En tot zover voor nu en graag tot zo bij Zeeland de Week.